Nou, je ziet, vandaag waren we bij de training en er werd dan niet echt getraind, maar puur alleen maar gesproken. Dus Kruis zit op één been, op één knie. Alleen maar tactiek. Die hebben daar een uur op dat bankje gezeten. Luisteren naar wat de trainer van plan is. Vind ik lang. Een uur wel, hè? Ja. Ja, ik weet niet of het een vol uur is geweest, maar volgens mij wel bijna een uur. Wat vertelt hij hier, denk je? Ja, maar... Dat gaat vooral over de tegenstander, uiteraard. Alleen maar. Alleen maar, ja. Ja, iedereen traint, hè, dus de reserves trainen en de jongens zitten op de bank. Het is natuurlijk wel Almere als je de La Parra, Limbombe en Danny Post kan laten invallen, dan heb je wel een aardige bank. Ja, Limbombe was ook heel belangrijk, hè? Ja, dus ik denk dat het vooral over de aanvallers van Almere gaat. En ze hebben natuurlijk nog een oud Fortunees daar lopen, waarvan ik het idee heb dat hij weer aan zijn oude niveau begint aan te tikken. Smeets. Ik hoop het. Jorrit Smeets. Ja, ik hoop het voor hem. Ik heb hem een tijdje niet zo zien voetballen eigenlijk. Ja. Blij dat die hensbal dat hem dat niet de kop gekost heeft. Zo, nou ja. Penalty. Maar jij zegt Danny Post, is dat nog een gevaarlijk wapen? Of met andere woorden, is hij nog fit om heel gevaarlijk te kunnen zijn? Nou, ik vind dat hij heel weinig speelt. Deels door blessures. En deels omdat mensen hem voorbij gegaan zijn. We hadden ook een dagje vorig jaar ook geen topseizoen gehad. Hè. Nee. Heeft wel uitstraling ook. Het is een grote vent, goed aan de bal. Maar het is niet meer de Post van dan een paar jaar zeggen geleden. ze, die is nog heel belangrijk in het kleedlokaal, zeggen ze. Dat is het. Net zoals Blind, hebben we net gezegd. Blind. Bij Bayern München. Heel Gemiddelde belangrijk. leeftijd bij VVV. Wat denk je? Gemiddelde leeftijd. Ik weet het niet. Vrij jong, hè? Redelijk jong. Ja. Ja. We gaan eens even luisteren naar de trainer, wat hij zegt over Almere City. Almere is een goede ploeg die goed voetbal speelt en ook individueel vaardige spelers heeft. Dat hebben wij ook. Ik denk dat wij voetballend iets minder zijn, maar wel een paar hele sterke wapens hebben. Ja, en een ongelofelijke teamspirit hebben. Wapens en teamspirit. Ja. Welke wapens? Wapens hebben we gezien, hè? Die twee wapens gaan voorin, hè? Braken en Veneman, niet? Ja, Ja. absoluut. En in Limburg Centraal zei Braken ook nog in het interview van we zijn echt een vechtmachine. Heb je ook nog gehoord, hè, vandaag? Het is allemaal een beetje overdreven natuurlijk, vechtmachine. Ik ken Venlo niet zo als vechtmachines over de laatste decennia. Ze hebben... Zeker. Nee, maar ik vind maar de enige twee die echt een verschil maken zijn de twee spitsen. Als je ze samen opstelt en als je het achterin een beetje kunt dichthouden. Braken aanspelen of verlengen met het hoofd, daar is hij ook sterk mee. Ja. Je kunt een balletje van de zijkant eerder erin gooien. Je kunt Venema, die kan uit niks die iets maken. Hij verprutst soms de gekste kansen omdat hij het overzicht niet heeft. Een beetje à la Bobby bij Ajax. Maar ja, dat is de kracht. En Almere, met alle respect, daar kun je dus gewoon 2 keer van winnen. Ketting achterin is wel heel... Het staat dit seizoen ontwikkeld als een hele degelijke verdediger. Ja. En Smans, hij is er niet bij, hij is ja. schudding. Mogelijk wel is de pas tweede eind wedstrijd. van het seizoen is hij in de basis gekomen. Maar vond ik tegen Willem II die 2 wedstrijden echt wel een drijvende kracht. Bonke kereltje ook, hè? Echt Ook als 20, Uit niet? Herten, hè? Ja, mooi. Nee, 19 of 20 was ook, of niet? Hij is er dus niet die heeft een bij drive. morgen, maar zaterdag mogelijk, als het een beetje mee zit, mogelijk wel. En de En finale Almere, natuurlijk. wat wou je? Je wou over Almere. Ik zeg, daar kun je 2 keer niet makkelijk, maar je kunt daar 2 keer van winnen. Er spreekt niks tegen dat je hier à la, weet ik veel, Emmen of NAC, grote clubs of Willem II. Dit is gewoon een wedstrijd die je gewoon kunt winnen als VVV. Mits je inderdaad het uur spendeert aan de tactiek van Almere waarschijnlijk. En niet vergeten je eigen krachten benadrukken.